Waarom is een vogelverschrikker altijd als man gekleed? Ja, het is inderdaad onmogelijk om een vogelverschrikster neer te zetten. Dat is helemaal verkeerd. Ik heb een boer gekend. Ik zeg niet een boer heb ik gekend. En die had een vogelverschrikker als vrouw aangekleed. Nou, al zijn koren was platgetrapt. Want alle boeren uit de omtrek kwamen erop af. Toen heeft hij er een oude vrouw van gemaakt. Maar er was in de buurt een bejaardencentrum. Nou, toen heeft hij er wat kleine vogelverschrikkertjes omheen gezet. En toen begrepen de mensen dat iemand ze was voor geweest. Bij een mannelijke vogelverschrikker heb je die moeilijkheden natuurlijk niet. De vrouwen in de omtrek die denken, die komt wel hier. Je moet er bij een vogelverschrikker ook weer niet overdrijven. Ik heb een boer gekend die had zo'n afschuwelijke vogelverschrikker dat het koren uit schrik niet wou opkomen. Een boer en daarnaast, die verviel werd tot het andere uiterste, die maakte een veel te lieve. En toen heeft hij zijn vrouw daar een tijdje neergezet. En dat hielp. En ze kwamen niet eens om het te maaien. Mijn vader had een stuk grond in de Betuwe. Daar pikte volgens ook alles weg. Heeft hij om de meter een vogelverschrikker gezet. En daar is ook niks opgekomen. Er was veel te veel schaduw. Kijk, dat zijn allemaal moeilijkheden die je op dit gebied hebt. En ik heb zelf een vogelverschrikker in de tuin opgericht. Veel moeite en kosten. Heb ik gisteren aan mijn vriend laten zien. En die zei, nou, het lijkt sprekend, maar vind je het niet een beetje opschepperig?